Nou, we hebben een geweldige commissie en een geweldige titel. 892 namen binnenkomen, waarvan 662 uniek. En op lijst bleven er 48 hoor. En van die 48 hebben we een hele middag zitten te praten van deze, hoe zit dat? En daar ben uiteindelijk 3 uitrollen. Wij vonden het heel wichtig dat het qua marketing goed naar buiten komt en dat het een sterke merknaam is. Wij vinden het ook heel belangrijk dat de mensen zich erin herkennen. Hey, dit is uw streek. En wij vinden het heel belangrijk dat het een naam is die het verbindt. En wij vinden dat we met deze 3 namen dat wel bereikt hebben. Ik ga daar vooral met de oren naar jongen, met de orencommissieleden jongen, is alles wat inzinnen is, taalkundig verantwoorden en uiteindelijk het resultaat wat hierachter misteert, ben die taalkundig verantwoorden. Dat wil steeds een beetje goed staveren, een beetje qua taal goed, is het goed Fries. Er zijn humorvolle namen bij, dat wel, maar net eens een soort. De mensen hebben alle jaren op een hele serieuze wijze bezocht om een naam te bedenken voor de eigen gemeente. Het gaat erom om een goed drietal of jouwertal, het is op drietal uitkwam, namen aanbieden te kennen. En dat is nou binnen alle 3 Friestalige namen worden. Die nu zeggen de beste papieren niet. We hebben die opdracht van de colleges kregen. Je moet uw advies aan over wat voor naam mogelijk binnen. Al die dikke 800 namen hebben we per geval besjoen. En uiteindelijk hebben we een eerste selectie maken wat de voorzitter Bilke Niezek al zei. En uit die eerste selectie hebben we weer een tweede selectie maken. En ze hebben daar gewoon de zaak wat in dikke. Maar zo had ze we hadden de naam in voegen zwemmen laten. En deze 3 die ben er in Hingemleun. Op 15 maart, tweede Kamerverkiezingen. Ideaal dat dat tegelijk is. Maar ze daarnaast ook nog stemmen voor een van deze 3 namen. Dus er komt echt oproepkaart. Iedereen krijgt daar een oproepkaart, heel officieel. Dat ze echt stemmen maken voor deze gemeentenamen. Verrassend dichtbij. RTV